Go, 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 go! Ja, kom. Hoe zie je? Los. Los. Zie hem los. Goed zo, Fio. Knap gedaan. Zie hem. Een aantal dieren zijn hier gewoon uiteindelijk gekomen voor hun rust. De paarden zijn wat ouder en die hoeven niet meer te werken en die mogen gewoon paard zijn. En de honden die ik heb, daar train ik mee. Dat is ook mijn hobby, dat is mijn werk, dat vind ik leuk. En daar is ook alles mee begonnen. Met name met de honden. Ready, steady, go! Er komen hier regelmatig kinderen met een rugzakje. En die hebben op allerlei gebieden begeleiding nodig. En dat kan variëren van structuur tot consequent gedrag proberen aan te leren. En daar zet ik de honden voor in. Maar is het dan een beetje zoals je zo'n hond wat opvoedt, zo voedt hij dan ook een beetje zo'n kind op? Daar komt het wel een beetje op neer. Ik laat dan alleen de kinderen de honden opvoeden. En doordat de kinderen het gedrag van de honden leren zien en daarop leren reageren, zien ze ook wat er bij hunzelf af en toe hier en daar wat misgaat. En kunnen ze daar zelf ook op inspringen. Zo voor veel volwassenen ook wel. Ja hoor, kinderen leren snel en kunnen het uitstekend. En af en toe heb ik wel zo'n volwassen iemand op trainen met gewoon voor de hond. En dan denk ik, nou, het is ook wel leuk voor jezelf. Kipjes. Hier hebben we een kipje. En dat is een kaal kipje. En die komt uit een scharrelschuur. En die heeft een jaar lang daar leuk eieren gelegd. En krijgt nu een tweede kans, om het zo maar te zeggen. In die scharrelschuren zitten er zoveel kippen op elkaar. Dat ze elkaar beginnen kaal te pikken. En zichzelf. En na een jaar ziet het er dus zo uit. Ik ben onderdeel van de stichting. De stichting heet Red een Legkip. En Red een Legkip heeft als doel mensen meer bewust te maken van het feit wat wij deze dieren aandoen. Om iedere dag een eitje te kunnen eten. Maar als je dit zo ziet, eet je nooit weer nee. Nou, dat is ook de reden waarom we dit aan mensen willen laten zien. Dat mensen zich meer bewust worden van wat we aanrichten. Want ja, het zou ook op een andere manier kunnen. Zo kippies. Hele zwiereling. Wat laat je wat op de tafel, hè? Je kan net makkelijk dingen voortgooien, heb ik het idee. Nee. Wist het in mij al is het dierbaar. Ja. Maar ja, we moeten schilk wel een hele soort opruimen, want we komen wat op leeftijd. Nou, en we moeten het al hier heen, hè? Ik ken er zelf niet bij wat dat ik zelf wil maken. Hè. Dat is hoe reizen die we maken hebben. Ja, hoe borkerijen. En, nou, alles wat ik maar zag. Ik denk gauw eens dat ik onderwijs ben. Oh, wat is dat een mooi plaatsje. Dus zoek wel weer eventjes wat van mij willen. En je hebt dan een boek van mijn mem maken. Ik heel interessant. Dat wie jouw mem? Dat wil mijn mem. Ja.
En uw zoon die zei ik nou, mem die haalt het beste er maar uit en jouwt ze maar waar, maar oors dan moet er maar een grote container komen. Ik heb er meer willen van hand. Laat het me zo zeggen. Nou, machine. Nou, lekker bakje. Dat ligt erop, denk Er ik. is er ik nog wat bij. Ik heb nooit weten dat het zo slim weer is. Nee, dat is. Want ze hebben dat juist ermee, die hebben dat uit die dressoise en het kosten hebben. Nou, ik heb maar de holle scoren. Ik denk, we moeten dat spul schierlijk al je heen. Het schiet bij haar te jaren. Ja, maar wij hebben een soort, hoe maak ik het mooi maken. Ja, dat is eerlijk zo. Dat is het hele verren van Tineke, haar ziekte. Jouw dochter. Ja, ze is mijn zoontje die is ziek geworden en toen joegen ze haar nog een jaar hier. Ze had het 4 jaar volhouden en ze had in de tijd nog een ritbewijs hellen. En want ze hoe leef je? Maar ja, het zou net wezen mogen. Oh ja, dan heb ik de Wietgaarsterboeken ik nog. Hebben we hierin. Schön, dat is van Borkerijen. Nou, hier de klederdrachten, al zo mooi. Als ik zo nou en dan eens even in de voorskin helje, dan denk ik, oh wat mooi. Wat het er al wat west, maar wat is er al wat voort. Ik heb nou al eens op een lap hellen, maar dan denk ik wel, oh, wat heb ik al je wat in. Wat het een meis wat. Ik heb de Bob even zitten, toen heb ik er jeden daar even insneupt. Ik denk, god, wat, je moest het wat vaker trouw nemen. Hè? Maar de tijd ontbreekt je. Je hebt jaren daar ik de volle kranten, televisies. Hè? En dan bloot dit erbij zitten. Ik vind het kostbaar spul, ja. Ja.